Ja, het is weer het einde van het jaar en dat betekent dat we weer op pad maaien met een lekker verrassingspakket van bakkerij Eddie de Jong uit Dokkum en de Westerheen. Ja, en we zijn beland in Kalm. Daar wen het Sipke de Bruin en ja, die had nogal wat pech gewoon voor de crisis. Dus we zullen er even heen om te zien of we wat opfleuren kennen. Oh, zie je het voordeur? Nou, dan gaan we hier maar een paard op. Goeiedag. Goeiemiddag. Ben je Sipke de Bruin? Helemaal. Zullen we misschien kijken in binnenkomen bij mij? Oei. Vandaag is het te danken. Ja, nou dat zal ik je vertellen. Wie ben je namens iemand die het je opjong? Want ja, kun je allereerst even vertellen wat er gebeurd is? Nou, op werk heb ik mijn enkel brutsen. Een beetje verstapt en enkelbanden opschoord. En een breuk erin. Dus ja, daar zit je. En hoe lang zit je nou zo? Vanaf verleden week waantje. Dus krijg van de Christ. Krijg van de crisis, ja, daar zit je zo. Dus ja, zinloos. En hoe lang maak je nog? Morgen krijg hoop ik loopgaps. Dus dan kunnen we weer een beetje mobiel. Ja, dan kun je in ieder geval weer een beetje heen wegkomen. Kijk, ik ben een beetje heen weg, maar ja, dat is, ja, nog even alweer wat behelpen. Het is zo. Dus is nog even door. Nee, nou, er was iemand en die wil het opvallen. En die zei, nou, ik vind dat wel schande. Je moet maar even, een verrassingspakket, hè? Ja, super. Dat weet ik nog vaker te danken aan, maar... Heb je enig idee? Nou, ik denk de buurtjes misschien. Van de buurvrouw van nummer 8. Ja, Doudy Wouda. Het klopt helemaal. Ja, ik vind het helemaal geweldig. Ja, mooi. Ja, die ga ik wel om mijn oren om je toch, maar ja, dat ben ik nog. Super. Ja, helemaal mooi. Nou, kun je daar nog even lekker van genieten? Helemaal geweldig. Ja, hè? Ik vind het helemaal super. Ja, dat is... terwijl we door ze komen zelf net om olieballen en zulke soort dingen te maken. Dat is helemaal geweldig. Ja.